Hallo, wij zijn vandaag in Oostberg. Wij willen weten wat de mensen weten over de geschiedenis van de eenhoorn. Wat weet u over de geschiedenis van de eenhoorn? Nou, de eenhoorn is de betekenis van kracht en genezing. Dus de eenhoorn bestaat dan van 1713. Dus de mensen die moesten heel hard werken toen in de tijd. En toen hadden ze dus gewoon handelsreizigers of andere beroepen. Die kwamen dan terecht in de herberg. En dan konden mensen lekker eten, lekker slapen. En de andere dag waren ze volledig gewoon sterk en krachtig genoeg om hun werk verder te zetten. Dat is eigenlijk de betekenis van eenhoorn. Dus gewoon echt kracht en genezing. Hallo, wat weet je over de geschiedenis van de eenhoorn? Niet zoveel. Ik ben alleen wel eens met de plusklas ben ik naar het archief geweest en daar hebben we er ook heel veel over gehoord. En wat heb je er dan allemaal over gehoord? Dat de eenhoorn het symbool is van Oostburg en zo. En, ja, en dat daar een heel verhaal aan vast zat en zo. Ja, meer niet. Wat is dat verhaal? En wat is dat precies, het verhaal? Dat werd heel veel verschillend verteld. Van de geschiedenis van de eenhoorn? Ik weet er niet veel vanaf, want ik kom hier niet vandaan. Dus ik heb er wel iets over gehoord van dat het feest is, maar.